Hoi en welkom bij Laura's Legendes. Mijn naam is Laura en ik neem je mee op deze fascinerende reis door de verhalen die het Nederlandse landschap zo rijk en mysterieus maken. Van oude spookverhalen en spookachtige legendes tot mythes en mysteries. Vandaag gaan we naar de provincie Gelderland voor een verhaal over het Solse Gat. Een diepe kuil in het bos waar eens een klooster stond dat door de aarde werd verzwolgen vanwege de zondigheid van de monniken. In het diepst van de nacht, waar de bomen fluisteren en de wind zachtjes huilt, stuit een man op een vergeten pad. Zijn voetstappen verstommen in het dikke mos, terwijl hij zich een weg baant door de eeuwenoude bossen op de Veluwe. De volle maan breekt door de takken en werpt schaduwen die dansen en kronkelen als geesten uit het verleden. Hij komt bij een open plek, waar de aarde lijkt te zijn ingezakt. Een donkere kuil omringd door heuvels. De stilte is hier overweldigend, gebroken door enkel het zachte ritselen van bladeren. Een onverklaarbare kou kruipt langs zijn ruggengraat. Een gevoel alsof onzichtbare ogen hem bekijken. Het maanlicht onthult de contouren van een oud pad, leidend naar het hart van de kuil. In de verte hoort hij het geluid van klokken, gedempt en onheilspellend, alsof ze diep uit de aarde komen. Een rilling loopt over zijn rug. De lucht wordt dikker, bijna tastbaar, en het is gevuld met de geur van natte aarde en iets ouds, iets vergetens. En dan ziet hij ze, schimmen die langs de randen van de kuil zweven. Een treurige stoet die lijkt te klagen en te weeklagen. Hun fluisteringen verweven met de wind. Ze vertellen een verhaal van verdoemenis en van vergetelheid. De man voelt hoe de oude legende tot leven komt. Een verhaal van een klooster waarvan de monniken zo verdorven waren dat de aarde zelf ze heeft opgeslokt. Plotseling zwelt het geluid van de klokken aan, doordringend en onontkoombaar. Hij ziet een blauwe gloed oprijzen uit de kuil, een spookachtig licht dat de nacht in twijfel trekt. De schimmen worden duidelijker, wanhopige figuren, gekweld door een eeuwige straf. Zijn hart klopt in zijn keel. Hij kan niet wegkijken, gevangen in de beklemmende greep van het verhaal. De dageraad nadert en langzaam vervagen de schimmen. De klokken verstommen en de blauwe gloed dooft uit. De man staat daar, alleen in de leegte van de ochtend, zijn adem zichtbaar in de kille lucht. Hij beseft dat hij getuige is geweest van een eeuwenoud mysterie. De legende van het Solse Gat. Het Solse Gat, verborgen in de donkere wouden van de Veluwe, tussen de dorpen Putten, Garderen en Drie, is een plek omgeven door raadsels en legendes. Deze diepe kuil, ingebed in het Spulder- en Sprielderbos en omringd door eeuwenoude heuvels, staat bekend om zijn mysterieuze aura. Het is een plaats waar verhalen en folklore samensmelten. Een echo van een tijdperk waarin het bovennatuurlijke en het natuurlijke onlosmakelijk met elkaar verbonden waren. De legende vertelt over een klooster dat eens op die plek stond. De monniken en hun abt, die er woonden, zouden een leven hebben geleid dat in strijd was met hun geestelijke waarden. Hun dagen waren gevuld met wereldse genoegens, overdaad en decadente feesten, diep geworteld in duistere praktijken. Een doorn in het oog van de lokale bevolking die ze als goddeloos beschouwden. Deze losbandige levensstijl zou ongestoord hebben voortgeduurd tot een stormachtige kerstavond in de middeleeuwen, toen plotseling een hevige blikseminslag het klooster vernietigde. Deze dramatische gebeurtenis liet niets anders achter dan een gapend gat.
En in de dagen die volgden deden geruchten de ronde over vreemde geluiden en verschijningen rond het gat, wat de mystiek alleen nog maar meer versterkte. Naast het verhaal van het verzonken klooster vertellen de lokale overleveringen ook over heksen en geesten die betrokken waren bij de geheime zwarte missen, geleid door de monniken. Deze bijeenkomsten, diep in de nacht gehouden, waren doordrenkt van occulte rituelen en zouden de lokale bewoners hebben geterroriseerd met hun griezelige geluiden en angstaanjagende verschijningen. Verder zijn er aanwijzingen dat het Solse Gat al voor het bestaan van het klooster een plaats van betekenis was. De naam zou teruggaan tot de Germaanse aanbidding van de zonnegod Sol, wat suggereert dat het gebied al lang voor de christelijke tijd een spirituele betekenis had. De Germanen zouden deze natuurlijke kuil gebruikt hebben voor hun vereringsrituelen, waarmee ze een extra laag toevoegen aan de legende. In de loop van de tijd is het Solse Gat een bron van inspiratie en fascinatie gebleven. Het trekt wandelaars en natuurliefhebbers aan, evenals degenen die geïnteresseerd zijn in de spirituele geschiedenis en folklore van Nederland. De combinatie van natuurlijke schoonheid en de diep gewortelde verhalen maakt het tot een onvergetelijke plek, verankerd in het culturele erfgoed van de Veluwe. De werkelijke oorsprong van het Solse Gat is een fascinerend natuurverschijnsel. Het is een leemkuil gevormd tijdens de laatste ijstijd, ongeveer 15.000 tot 20.000 jaar geleden. Deze formatie staat bekend als een pingo-ruïne, een term afkomstig van de Inuit-taal, waar pingo heuvel betekent. Een pingo ontstaat als een heuvel van ijs, bedekt met aarde in gebieden met koude, permanent bevroren grond. Wanneer het ijs in de pingo smelt, stort de heuvel in, resulterend in een kuil of een krater. Deze natuurlijke formatie heeft door de eeuwen heen de lokale verbeelding flink geprikkeld, waardoor het Solse Gat het middelpunt werd van diverse legendes. In de middeleeuwen werd de kuil dieper gemaakt door lokale boeren die er leem uitgroeven, wat bijdroeg aan de indrukwekkende grootte ervan. Deze geologische geschiedenis versterkt het mysterie rond het Solse Gat, waardoor het een ideale voedingsbodem werd voor volksverhalen en mythes. Deze legendes zijn een perfect voorbeeld van hoe natuurlijke fenomenen vaak aanleiding geven tot rijke verhalen en mythes. Ze worden verweven met lokale cultuur en geschiedenis, waardoor het Solse Gat een blijvende plek in de verhalen van de Veluwe heeft verworven. Vandaag de dag blijft het Solse Gat een bron van mysterie en fascinatie. Het is een geliefde bestemming voor aanhangers van de New Age-beweging en wichelroedelopers, die geloven dat het gebied speciale spirituele energieën heeft. Ze zijn met name geïnteresseerd in de leylijnen, die vermeende energielijnen die belangrijke aardse plaatsen met elkaar verbinden. En deze moderne interpretatie van het Solse Gat als een spiritueel krachtige locatie weerspiegelt de voortdurende aantrekkingskracht van de plek niet alleen als natuurwonder, maar ook als een centrum van mythische en spirituele betekenis. In 1999 kwam het Solse Gat in het nieuws toen lokale gereformeerde politieke partijen beweerden dat er satanische rituelen plaatsvonden tijdens de Walpurgisnacht. Deze beweringen leidden tot een debat in de gemeenteraad van Putten over het al dan niet verbieden van dergelijke bijeenkomsten. Deze gebeurtenis benadrukt hoe de legende en de mystiek rond het Solse Gat nog steeds resoneren in de moderne samenleving. Soms leidend tot discussies en controverse over het gebruik en de interpretatie van deze historische locatie. Deze verhalen, zowel oud als nieuw, maken het Solse Gat tot een intrigerende plek, die bezoekers blijft trekken en inspireren. De combinatie van natuurlijke schoonheid, historische diepgang en culturele betekenis maakt het tot een unieke en boeiende bestemming op de Veluwe. Dat was het verhaal van het Solse Gat, het mysterie van Gelderland. Volgende week ontdekken we wat er in Drenthe gebeurd is. Abonneer je op dit kanaal om geen enkel verhaal te missen en laat in de comments hieronder weten wat jouw gedachten zijn over deze legende. Tot het volgende verhaal, als je durft.